Ja, 1, 2, 3, godverdomme. Dan moet je zien dat je als Vlaams vindt. Heb zijn wievelhems. Ah, ik zei het toch, ja, had dat wangens geschoten? Ik zei het hem dan op Facebook. Wow, hij reageert dan niet. Maar onverschilligheid, well, ik zeg niet dat het onverschilligheid is. Onverschilligheid dat terst in het leven. In het algemeen zegt het iedereen. In ieder geval. Maar ja, mijn eigen liedjes. Maar zo, goed gitarken, hè, op de string. Maar toch, ik ga het proberen. Niet proberen, man, ze kunnen het. Dan is te laat, mijn broer maakt plan voor een jaar verder. En ik ben anders, of misschien is die ook wat hetzelfde. Pees ik gewoon het vandaag of het morgen, like de hasband zei. Ah, en dan nu al toch zo raar dat niet pees het morgen. Pees ik alleen maar het vandaag. En door bij in België is het niet ook zo goed. Ik wil niet afreks doen, wannes. En dat wat. Liedje komt op de radio, op radio 1, hoe zest goed. Doe je het beste voor de mensen, wat hoop te geven. En dat is aan de ene kant wel, maar aan de andere kant is zo triest. In België zonder zonne, met misschien het sterkste sociale systeem. Maar voor de rest zijn de winters te lang en zijn de meesten zo triest. En ze babbelen niet meer met elkaar en ze kunnen niets meer verdragen. Maar ben eens, als je er zo een paar weken in Spanje zit, dan begin je weer te beseffen. De meeste zeggen, buenos dias, goeiendag, en ze meent ook wat. En je pakt je gitaar en je kreeg applaus en je leeft buiten in de zonne. En je kijkt naar de appelsienenboom en je ziet een buizert in de lucht. En je voelt je weer blij. Oh, wat hadden dit dan de mensen? De meesten ramen weer nog zwom in de leien. En dan mijn grootvader, het vlas, met de nekel. Kan je dan een nekel de ruis in eiken goed? Met scherpe tanden aan mijn moeder af vroeger zakje in. En mijn grootmoeder heeft mij nog een stukje gegeven, maar ze nu doet. Ik heb ze nog bezocht als jenis in de kliniek. Ik weet het niet, familiegevoel, we kennen dat niet zo in Vlaanderen. Ze zijn van wel. En de zondag gaan we zouden zijn met kerstdag. Maar de meeste zijn niet meer te hopen. En ze gaan gewoon omdat ze moeten. En ze weten niet meer. Want moeder, de liefde voor hun eigen kinderen is onvoorwaardelijk, zei ook, maar misschien wel vooral. En de liefde onvoorwaardelijk, de glaas in de humo. Ik weet niet meer, pezen dat komt van die gevoelige mies. Hoe noemt het weer, ik heb er ooit in gebabbeld met theater aan zee in Oostende. Ja, je hebt getrouwd met een vrouw, 20 jaar jonger. Wel, het is misschien wat komt van dat, ik weet niet van waar het komt. Komt van mezelf. Ik heb het gepakt en ik wil daarover zingen. En dat wat, de liefde van een kind voor zijn vader of zijn moeder. Is zeker al even onvoorwaardelijk. Is misschien niet onvoorwaardelijker. Is gewoon er, pees het wel. Ik weet het niet, al ik zelf 6 kinderen. Oh, ik weet het niet, ben nog niet oud genoeg. Ik ga het wat nooit weten. Misschien ga ik het ooit weten. Ik wil het misschien niet weten. Want dat bij iedereen anders. En dat voor iedereen anders. Ik hoor het en clusteren. Iedereen deze verhaal te vertellen. En hoe gaat dat? Met je ouders en je vader en je moeder, met je broer en je zuster. Als ze moeten werken hele dagen en geen tijd meer hebben, voor hebben er gemak te zin. En ik heb goed te babbelen, ik heb te zeggen wat er schuilt. En diepe te babbelen over emoties en al de pijn. En ook over, al de vrolijkheid en al de humor. Kom maar achter een paar dagen of een week of 3, 4, 5 aan elkaar jaren, niet meer veel gezien. Oh, familia junto, familia junto, tu familia es junto, ta familia, dat zijn las personas, dat zijn de meest waar hij meest van altijd mee spendeert. En in der zin, hij diepe zingt, lijkt dat iedereen mee maakt, zoals in der zondagskinderen. En zijn de mensen, die nooit geluk gaan vinden. Want geluk aan me voor kort. En ten niet morgen, ten niet bij een jaar. Tel alleen maar nu dat telt. Ik heb tot dusker gezeten. Maak geen plan voor een jaar verder. Ik vertrouw geen mensen. Vertrouw geen mensen. Die nog geen zeer het in, letterlijk of figuurlijk. En die geen vijanden, maar je grootste vijand zijn misschien je grootste vriend. Zij kies je en Oshawa. Oh, dat toch wel. Dat toch wel. Dat toch wel, de mens is misschien het grootste egoïstische dier ter wereld. En moet niet klagen over de verwarmingen van derden. Zijn een keer blij met de voordelen die je er kunt zien. We leven in de beste tijden der tijden. Lijkt dan met een leraar in het 6e studiejaar, Luxke zei.
leuks gezei. Het was leuk die zei. Ah ja, lekker.